Likas Elias, 29 jaar oud, op weg naar zijn nieuwe onderkomen in Snits. Deze week is zijn flat inrichten, nou is de kaai voor hem. Voor Elias is het een ontdekkingsreis door een westerse wereld. This is gas. Okay, yeah, thank you, guys. Yes, and it's very important you use it correct. Ja, Als je ziet uit wat voor omstandigheden deze mensen komen, dan is het een hele overgang. Als je nagaat dat ze dus gewend zijn op houtskool te koken en wij zetten daar dus allemaal gasstel neer met elektrische ontsteking, dan is dat al een wereld van verschil natuurlijk. Van de middag kwamen ze aan in Snits. Ze hebben soms jaren in vluchtelingenkamp zitten in Kenia. Ze zijn blij dat Nederland haar een uitnodiging had en haar zonder asielprocedure voortdurend een verblijfsvergunning had. Yeah, new pictures. Yeah, we are with you together. We live nice peoples. Yeah. So, yeah, we have to learn Dutch language. Yeah. De Afrikaan komen in 14 hierhuizen in Zuidwest-Friesland te wonen. Later deze maanden komen nog eens 40 vluchtelingen die een huis krijgen in het noorden van Friesland. Thank you.